Zet ze vast! Ai, ai, kapitein! Haal het anker omhoog! Ja! We zijn er! Julius! Ja? Zou je ons misschien even een handje kunnen helpen? Ja! Adios, mijn Spanje. Oh, hou maar geen toespraak voor mij. Daar word ik zo verlegen van, weet je. Oh, haha. Hé, koningin. Deze grote ontdekker komt terug. Echt waar? Hij gaat nu echt weg, Verdi. Ik zal hem zo missen, die lieve... Columbus! Columbus, ja. Hé! Hey. Weet je, ik heb het rare gevoel dat ik iets vergeet. Oh, daar is mijn aardbol. Draai, aardbol! Ah, nu weet ik het weer. Het was... Ik vergeet helemaal mijn kleine Pico. Pico? Ja, mijn kleine vriend, de houtworm. Jij hebt een houtworm als huisdier op een houten schip? Hé, hey, hij smeert al een huisdier. Hij heeft me verteld dat de wereld rond is. Wist jij dat de wereld rond is, Geraldo? Grote genade. Zit je daar binnen, vriendje? Hé, Pico, waar ben je? Hé, wacht, Columbus. Columbus, kom terug. Oh, Columbus. Oh, wat moet ik doen? Hij is weg. Verschrikkelijk. Wat nou? Hé, wat? Hé, kom eens hier, stomme vogel! Pak me dan! Kom dan als je durft! Gekke vogel! Wat vind je daarvan? Ik kan niks zien! Hoe zit het hier nou weer? Nou is het mis. Dit was mijn evenwichtsfeer. Wow, dit gaat goed. Regelrecht naar het schip. Wow! Dit is niet te geloven. Dit is vreselijk. Wacht eens. Prima. Dit is prima. Een klein wandelingetje. Zo ben ik zo op het schip. Dat gaat goed. Dat was een mooi schip. Kijk, wat hebben we hier? Dat is die vieze worm. Hallo, jongens. Jij hebt gelogen, vind je? Je loog. Dat is niet waar. Ik was gewoon... Je hebt niks verteld van dat over de rand vallen. Over de rand! En eten was er ook niet! Ik hoef zeker niet te betalen voor deze zwemles. Rat, hoe kom je aan dat over de rand vallen? Gewoon van die zeelui, nou goed. En die kapitein, die is echt getikt. Dus wij gaan maar gauw weg, nou het nog kan. Ja, we brengen het vuil terug naar de kust. Nee, als ze zien dat jullie weggaan, dan... Komt hem uit de rij! Nou in! Wacht, als je nu weggaat, kom je nooit bij het land van de grote kaas. De grote kaas! Ja! Kom mee! Hey, bedankt voor de lift! Wat mis ik mijn kleine vriend Pico. Wat zou hij hier nu toch zo lekker aan vinden? Niet erg veel smaak, maar wel erg vezelrijk. Ik kom eraan! Spoken? Pico, mijn vriend, waar was je? Had u mij geroepen?
Ik dacht dat je achtergebleven was, Arjen. Hoppakee. Nou, ik ontmoette een meisje, dus... Haar naam is Marilyn. Ik vind haar echt heel lief. Maar ze is meegenomen door een kwade zwermheer die in het westen woont. In het westen? Maar we gaan naar het westen om naar het oosten te gaan. Dus kunnen we je lief zoeken, kleine. Kijk eens hier. Ik heb je huis meegebracht. Oh, dank je. Dat was erg slim van je. Niet erg knusjes, hè? Oh, wat een troep. Ja, ik moet nog wat opruimen. Ik heb nog niet zoveel tijd voor het huishouden gehad. Ups. Nou, eens even kijken. Ik zet hier een mooi trapmeer met een mooie leuning. En dan bij jou is mooi. En dan hier een bureau. Ja. En een bed. En een kast. En een piano. Bravo. Mooi. Ik zie een open haard. En een portret van Marilyn. En een portret van Marilyn. En een portret van Marilyn. Oh, ze is zo lief. Oh, en een kroonluchter of zo. Zo, ja. Dit is mooi. Een leunstoel. Bellissimo. Ja, heel smaakvol hoor. Ha! Hey, wat doet hij nou? Hij praat tegen zijn aardbol. Nee, wacht even. Hij praat met een kleine worm. Zeg ik het je niet, hij is gek. Nou zoet die kleine worm. Die kleine wat? Nu geloof je misschien wat ik jullie vertelde. Wat doen we nou met hem? Wie, Columbus of de worm? Columbus natuurlijk. Hey, wacht eens even, waar is hij nou? Schiet een beetje op, ik kan jullie niet zo lang meer houden. Geraldo! Kapitein Columbus! Wat was dat? Wat was wat? Wat was dat geschreeuw? Misschien voeren we over een vis. Nou, als dat zo is, als we over een vis voeren, moet iemand anders maar sturen. Oh, ik zal het roer wel overnemen. Oh, valt dit nou? Ik heb nog een touw af. Weet je, ik ben nooit zo'n liefhebber geweest van worstelen. Het blijven altijd kinderen. Zo, vaste grond. Oh, wat heb ik een honger. Vissenkop, hè? Oh, dit is nou beter dan visstiks. Oh, bellissimo oceaan. Ze zit in mijn bloed. De magie van de zee. Voel die beweging, Geraldo. Het deinen en het zonnen. Geraldo, ik hou van de Kapitein. Zee. Maar de zee houdt niet van mij. Kom maar. Mijn hoofd moet even liggen met mijn voeten omhoog. Ik ga van land dromen. De grote Christopher Columbus, held, ontdekker, een genie van kwaliteit. Oh, kijk! De Ninja, de Pinta en de Santa Maria. Wow! En het is de koningin Isabella met een kus om. Ja, meneer. Ik ben klaar. Ik kom. Klaar of niet? 1, 2, 3, 4. Wacht! Oké. Ik wil een knuffeltje. Mijn hemel. Geef me een kus.
Ik wil. Oh, dank je. Wow! Wie valt er nou over de rand van de aarde heen? Oh, nee, niet hij. Help! Haal me eruit. De tante vee! Wacht eens even. Dit kan toch helemaal niet? Ik ben Christopher Columbus, de grote ontdekker. Dit is gewoon een droom. Oh ja. Het was een droom. Tijd om wat rond te kijken. Eens kijken. Dit moet ik horen. Ik had niet gedacht dat hij echt serieus van plan was om die kant op te varen, naar Azië. Ik heb mijn moeder in Sevilla een grote waaier beloofd. Ik heb gehoord dat ze daar erg mooi en goedkoop zijn ook. Denken jullie nou echt dat we daar zullen komen? Snap je het dan niet? Azië is de andere kant op. We gaan recht op de rand af. Ik bedoel dat mijn moeder geen zilveren spiegel krijgt. Dat klopt, vrienden. Wat moeten we doen? Simpel. Gewoon muiterij! Hé? Muiterij? Muiterij? Psst. Maar hoe? Oh, dit is niet zo mooi. Dit moet Columbus weten. Wat heb jij een haast? Ik zal je eens... Oh, kijk, ik ben zo bang. Vooruit, zet me neer of ik doe je wat. Ah, deze keer wurm je er niet zo gemakkelijk tussenuit, kleintje. Oh nee, let maar eens op. Nou, jij ellendige. Tot ziens maar weer. Grijp hem. Pak hem. Ja, ben je. Ja, ben je. Pak me dan. Pak me dan. Hey, trouwens, heb ik al gezegd dat daar een hele grote stapel kaas ligt? Oh, bedankt. Hé! Hey! Kom. Alle ratten, je bent nog niet van ons af. Ik wil eten. Wacht maar. Ach, Pico, je bent veel te bezorgd. Ik ken geen worm die zich zoveel zorgen maakt als jij. Maar de mannen zijn echt van slag. Ik hoorde er zelfs een zeggen dat hij je keel... Ach, nonsens. Je overdrijft weer eens. Mijn mannen houden van me. Hallo, jongens. Aan de andere kant. Wacht. Ik weet wat. Door heel onze geschiedenis, en zeg nou niet oh nee, de echte kerels vond je steeds... alvarend op de zee. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. La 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 la. Oh, het leven op zee, dat maakt me blij. Het land is niks voor mij. De zee is mijn vrouw en ik blijf haar trouw. Mijn hele leven lang. Dat klopt. Odysseus was een dapper man. Ja, dat is zeker waar. Hij zeilde over vreemde zeeën. Die zaten vol gevaar. Oh.